De Rode Duivels zijn weer razend populair in België. En dus verdienen ze, vinden ze hier, een nieuw stadion. Nu spelen de Duivels hun thuiswedstrijden hier in het Koning Boudewijn Stadion. Het nationale stadion van België. Maar dat is te oud en te klein. En dus willen de Belgen een nieuw nationaal stadion bouwen. Een paar honderd meter verderop, hier op dit parkeerterrein. Maar er is een probleem. Er loopt hier een grens. De taalgrens. Want het oude stadion staat hier, in het vooral Franstalige Brussel. Maar voor het nieuwe stadion is alleen hier plek, in Vlaanderen. In Vlaanderen zijn er andere bouwvoorschriften, andere milieunormen en andere politici. Sommige Vlaamse politici willen dat nationale stadion helemaal niet. En sommige Franstalige politici gunnen het Vlaanderen niet dat zij dat Belgische nationale symbool zouden krijgen. In 2020 moet het nieuwe stadion er staan. Maar dan moeten de Vlaamse en de Waalse politici wel eerst net zo goed leren samenwerken als de Rode Duivels.